Goedemiddag. Goedemiddag. Wat is er van uw dienst? Ik heb van mijn vrouw voor mijn verjaardag een dierenbon cadeau gekregen. Laat maar zien, die dierenbon. Ze zei vanochtend tegen mij, zoek maar iets moois uit. Zolang het niet de wolf is met de 7 geitjes, is het mij om het even. Wat had u in gedachten? Nou, we hebben al een poes, een hond en een hele leuke vrolijke vis. Nu zou ik mijn dierenhuishouden willen compenseren met een kanarievogel. Nou, je komt er niet ver mee. Kijkt u eens. Meer kan ik u voor uw dierenbon niet bieden. Anders zou ik er zelf op toe moeten leggen. Ja, zeg. Maar dat is heel geen kanarievogel. Dit is een grauwe veensputter. In de beginjaren van deze eeuw vormden de talrijke nesten van de veensputter even zoveel oriëntatiepunten voor de op de veengronden werkzame turfstekers. Ja, zeg. Als dat een vogel is, dan ben ik malle Jodokus van de Tempelberg. Mevrouw ziet me al aankomen met zo'n houten klaas in de zak. Geen vogel. De veensputter glijdt me toch met een aerodynamische vleugelligging door het zwerk. Dan kunnen ze in de luchtvaart nog een puntje aan zuigen. Volgens mij heeft de vogel de ziekte van Heugels. Wat blief? De ziekte van Heugels. Dat is meer stront op zijn poepert dan op zijn vleugels. Misschien is dit meer wat u zoekt. Wat zijn dat? Duitse dieren. Sinds hun optreden in de dierenfilm van enkele weken geleden is er een sterke groei in de vraag naar Duitse dieren waar te nemen. Schut mal halten op! Nou, gezellig is anders. De Duitse dieren zijn nu nog in de reclame. Volgende week gooi ik ze voor het dubbel in de verkoop. Vorig jaar zomer betrok ik met mijn vrouw een bungalow op de eilanden. In de belendende bungalow zat een Duits echtpaar. Met ook een Duits dier. Op een avond werden we uitgenodigd om een goed glas wijn te drinken. Ik zal die avond niet licht vergeten. Dat dier, dat heeft ons aanzien te staren om akelig van te worden. De discipline van de Duitse dieren is daarentegen spreekwoordelijk. Die Duitse dieren die stuiten maar rond daar tegen de borst. Kijk nou toch, dan gaan ze met z'n allen heen te leven. Zeg! Zeg! Kunnen jullie wel? Ik heb langzamerhand een beetje mijn bekomst van Duitse dieren. Nog een prettige voortzetting vanaf deze kant. Goedemiddag! Goedemiddag.